Het Simmerblomke. We staan in de Westerheen bij Bruggelenkamp en we zijn op zoek naar Jikke de Roos. Zij is namelijk opjong terug haar squassus, Sjoukje de Roos. En ja, die vond dat ze wel een mooi bosje bloemen verdienen. Het een moeilijke periode gewoon vertelde ze en een hersenbloeding, wat natuurlijk echt niet heel leuk is. We hebben daarom weer een prachtig mooi bosje bloemen van Yildiz Bloemenboutique, mijn naam, hier uit de Westerheen. Dus ja, we zullen haar er even mee verrassen. En we moeten helemaal aan het einde van de gang wijs, dus we moeten even een stukje rennen. Nou, de deur zit open. Dus we zullen in het hoekje zien. Hoop ik net dat ze de boot krijgt. Ja, bel hier maar even. Nou, we rennen even rustig naar binnen. Goeie, hè? Hallo. Hallo. Je bent er Jikke de Roos? Ja? Ik ben van RTV NOF en ik heb een heel mooi bosje bloemen voor jou. Ja. Hoe is het met jou? Nou, ik zit hier soms gebed, want ik ga gebleerd door te zeggen. Dat is zo zeer, hè? Ja, dat is niet fijn, hè? Nee. Maar heb je enig idee, dit bosje bloemen, die had iemand het jou wel even opjoen. Heb je misschien een idee? Ja. Ik zie er wel eens wat televisie, maar ik zou het niet weten. Nee, hè? Het wie je squassus, Sjoukje? Ah, Sjoukje kalm. Ja, Mooi, hè? Mijn squassus, ja. Ja, want Sjoukje die vertelde dat je hier nogal een vervelende tiert had. Klopt dat? Ja. Kun je daar misschien wat over vertellen? Nou, wat maakt dat nou? Daar had Jurgen ook niet, dacht ik. Nou, als je het dus net zo volle vertelde, Nee. hè? Nou, ik ga hier. Ja, mag ik nou hier nog vertellen? Zij is hier in mijn maffelijn. Nou, dat weer wel heel ingrijpend. Wie in 44 getrouwd was. Nou, en toen was ik daar een beetje bovenop en dan ik hing een hele goede vriendin, fietsvriendin. En die ging wel op mijn vakantie was ik jaar. Hier ik aan maffelijn. Dat klikte wel aardig, weer een hele mooie vakantie hebben gewonnen. En toen hadden we met beiden besloten toch maar, want we zijn er altijd voor wijkrol om een e-bike te geven. Ach, ik kan zo goed fietsen. Ik heb zelf nog zo'n goede fiets en zo'n mooie. Op het moment dat ze fiets doen, zei mijn zoon, hij zei, nou met zonder hier, om er nog genieten worden, dat kan nog 30 hier. Dan mag je met nooit aan. Ik zei, dat gaat gelijk aan jou. Nou, door mijn vriendin, ik werd voor het eerste jaar. Dat mag ik doen, die dingen die ben er nog. Daar maken we dat nog heen, we hebben vakantie boekt. En toen kreeg ik een hersenbloeding. Samen uit het niets. Zo verwacht. Nou, alles diep kap heen. De hele wereld stier stil. Nou, en Sjoukje die is, ja die had het, ja dus ik had, en het was qua zusters, er is nog een bij, dat is ook een zuster van mij. En Sjoukje had heel wat met me te doen. Daar kan ik heel goed mee op zitten, joh, en je dat, ja, we hadden zo'n goed contact. Nou, dan een mooi bosje bloemen even Ja, om, prachtig, om je even te opfleuren. Hartstikke mooi. En we zullen nog even bellen met Sjoukje, want je moet natuurlijk alleen bedankt worden. Ik had het mooiste bosbloemen uit de Westerheen op de tafel te staan. Ja, oh, een bloemetje. Nou, dat was hartstikke bedankt, ja? En doe les me wel krijgen. Nou, dat was dubbeld en was verzinnen, vind ik. Nou, du was dubbeld en de was bedankt. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.